Dag 18. Ik heb het niet alle dagen volgehouden. Ja. Niemand is perfect en ik al zeker niet. Maar vandaag kwam ik Zelensky tegen aan het Koninklijk Paleis met onze Flip. Hier is nu nooit iemand op die straat. Gigantisch. En je ziet, zelfs de tuinen van de koning. Dat is mooi, maar dat is niet perfect, hè? Voorlopig kan ik hier nog blijven staan, maar nu gaan ze er echt wel aankomen. Zelensky en zijn gevolg komen bezoeken we de koning hier in Brussel. Er is veel te doen. Gaan we zien? Daar is precies het geluid van de BMW's, de brommertjes en de politie. Daar zijn de motards.